Dit rap bepaalt welke superheldenskit ik moet gebruiken. Bij War Machine alleen maar grijze wapens. Bij de Ninja Turtle alleen maar groene wapens. Captain America alleen blauwe wapens. Black Panther alleen paarse wapens. Wolverine alleen gouden wapens. En Iron Man alleen mythic wapens. Oké, ik mag alleen maar gouden wapens gebruiken en ik sta hier bij een vault. En deze kan ik natuurlijk nog niet openen. Die kan ik pas over een tijdje openen, maar dat is mijn enige optie tot misschien snel een goudwapen binnenkort. Want hieronder zit allemaal goede loot. Alleen, ik ben dus gespand naast de vault en ik weet dus dat hier van die Dr. Doom en de Captain America, allemaal, in ieder geval allemaal zelfs aan mijn kisten. Ik hoop dus dat ik daaruit een goudwapen kan krijgen, anders heb ik echt een heel groot probleem. Oh, en ik word meteen al beschoten. Laat me met rust. Kom op, goudwapen, alsjeblieft, alsjeblieft. Alsjeblieft. Nee. Oh, dit is echt een van de moeilijkste challenges die ik ooit heb gehad. En oh nee, ik word meteen weer beschoten. Kan ik niet hieruit? Oh nee. Nee, laat me met rust. Ik bedoel, laat me met rust. Ik ben een hele stoere meneer. Kan ik hierin? Oké, hier kan ik in. Let's go. Hieronder zou toch wel een kistje moeten zijn met misschien wat goede loot van mij. Alsjeblieft. Oké, goudwapen. Nee. Waarom heb ik het dan weer dat ik per se een goudwapen moet krijgen? Kom op, goudwapen. Oh, een paar. Paarswapen, dit meen je niet. Goudwapen, alsjeblieft. Oh, nee. Oh, wel een grote shield. Oké, grote shield mag ik wel gebruiken. Als ik... trouwens. Nee, weer geen goudwapen. Als ik namelijk ook geen shields mag gebruiken, dan heb ik echt al helemaal een groot probleem. Oké, deze slurpdingen, die gaan we ook even hakken. Trouwens, nee, helemaal geen zin in. Ik moet op zoek naar een goudwapen. Anders kan ik geen kills maken. Oké, ik zie daar goede loot. Daar moet ik heen. Oké, we hebben hier weer een kist. Kom op. Goudwapen. Nee, dit is weer paars. Oh, ik wil die zo graag meenemen. Hallo, goudwapen. Nee, dit is groen. Oh, ik heb zoveel pech. Oké, ik ga naar hierboven, want hierboven stonden goede kistjes. Kijk eens aan. Dit is wat ik nodig heb voor een goudwapen. Nee, oh, ik krijg echt alleen maar paarse wapens. Waarom is het niet een alleen paars wapen challenge? Dat was zoveel makkelijker geweest. Misschien moet ik straks maar gewoon iemand pickaxen in de hoop dat hij misschien een goudwapen voor mij heeft. Dit is ook niet goud. Oké, hier staat nog een doemkist. Kom op. Alsjeblieft. Oh. Waarom is het zo moeilijk om een goud wapen te vinden? Kom op. Nee. Oh, shockwave mag ik gelukkig wel gebruiken. Oeh, stond hierboven nou nog een goede kist? Jazeker. Kijk, hier staat weer een kistje voor mij. Kom op. Goudwapen. Ja. Ik heb een gouden legendary shotgun. Oh, wat is dit fijn. Dan kan ik tenminste wat kills maken en kan ik hier in ieder geval weg. En eigenlijk moet ik hier een beetje blijven, zodat ik die vault kan openen en misschien nog meer gouden wapens kan krijgen. Want volgens mij kan ik die bunker pas openen. Ik bedoel dus een bunker, helemaal geen vault. Als er 3 stormcirkels zijn geweest, alleen de bunker ligt... Oh... ik weet niet of dat gaat lukken. Weet je wat? Laat maar zitten. Ik ga wel gewoon enemies zoeken. Dan ga ik iedereen killen. En dan hopelijk heeft een van die enemies voor... Oh, kijk. Hier loopt een enemy. Een van die enemies voor mij een goudwapen. Kom op. Hopelijk is dat Captain America's shield goud. Kom eens hier. Kom eens hier. Boom. Oh, nee. Die is paars. Ik weet niet eens of je die wel in het goud kan krijgen. Oh, waarom krijg ik zoveel paarse wapens? Ik heb nog nooit in mijn hele leven zoveel paarse wapens gezien. Oké, wat hebben we hier? Hier hebben we jou. Ik wil geen ruzie met jou. Ik wil geen ruzie met jou. Ik wil geen ruzie met jou. Waarom doe ik ook 0 damage? Ik ga er vandoor. Laat me met rust. Oh. Kan je niet uit die vliegende dingen gewoon gouden loot krijgen? Boom. Oh, ze vallen niet eens naar beneden. Hallo. Oh ja, gouden loot. Nee, blauwe loot. Ik ga er vandoor. Ik heb zo'n idee dat ik een beetje ruzie heb gemaakt met iemand. Ik zie hem wel staan daar. Hé, hey, laat me met rust, hé. Au. Weet je wat ik ga doen? Ik ga gewoon kijken of die vault gewoon open is. Hoe chill zou dat zijn? Ik denk het alleen niet. Dat is een beetje jammer. En ik heb ook echt nog maar 1 kill. Dit is echt het saaiste potje ooit. Omdat ik alleen maar heb zitten looten. Oké, boom. Oh, minis. Die ga ik wel meenemen. We gaan hier omhoog. Doei. Doei, Emma Frost. Ik ga er vandoor. Oké, die vault waar we een potje begonnen, die is hier. En ik hoop dat ik dus nu al naar binnen kan. Maar dat weet ik niet zeker. Want als het goed is, gaat deze op een gegeven moment vanzelf open als ik erop sta. Oké, nou, hij gaat dus absoluut niet open. Misschien als ik even een leuk dansje doe, gaat die dan open.
Oké, nu sta ik echt keihard voor schut. Stop hem met dansen, alsjeblieft. Ik ga gewoon wachten tot de storm hier komt. En dan gaat de volgende stormcirkel in. En hopelijk krijg ik dan wat. Eerst ga ik daar nog wel even looten. Want hier zijn nog wel wat kistjes. Kom op, goudwapen. Nee, goudwapen alsjeblieft. Kom op. Nee, ofwel. Nee, goudwapen alsjeblieft. Nee, oké, hier heb ik dus echt helemaal niks aan. Ik heb alleen maar damage gepakt. Oké, de volgende cirkel gaat lopen. Betekent dat ik nu hierop kan staan en dan... Oh ja, hij gaat open. Let's go. Dit is perfect. Dit is precies wat ik nodig had. Ja, kluisdeurtje. Ga eens open. Of waarom gaat hij nou niet open? Volgens mij moet ik wachten totdat de storm gaat lopen. Is dat slim om te doen? Nee. Ga ik het doen? Jazeker, want ik wil meer gouden wapens. En ik heb toch 2 shockwaves. Dan kan ik keihard wegvliegen. Oh, hij gaat wel open. Oké, opschieten. Daar binnen. Oké, geef mij goede loot. Als ik nu geen gouden wapens krijg... Ja, gouden wapens. Kom op, geef me gouden wapens. Dit is allemaal blauw, wil ik niet. Gouden wapens? Nee, dat is weer paars. En oh ja, weer een goudwapen. Dit is de jackpot. Weer een goudwapen, maar die heb ik al. Of nee, deze heb ik helemaal niet. Die ga ik ook meenemen. En wat is dit? Dit is blauw. Weet je wat? Ik heb 4 gouden wapens. Beter dan dit gaat het niet worden. Ik heb 2 shotguns. Ik heb 2 Uzi's. Die kan ik ook gebruiken. Dit gaat echt een perfect potje worden. Ik voel het nu al. En dan gebruiken we deze shockwaves. En dan vliegen we er vandoor. En nu moet ik wel echt enemies gaan killen. Want ik heb echt maar 1 kill. Dit is echt een meest zielige saaie potje ooit. Joehoe. Doei. We vliegen er vandoor. En kijk, dit is perfect. Ik hoor hier namelijk meteen schoten. Dus het zou echt top zijn als ik meteen ook even wat enemies kan killen. Ik zie daar in de verte namelijk, als het goed is, mensen vechten. Kijk. Daar staan ze. Kan ik ze vanaf hier raken? Ja, dat kan. Alleen, ik ben echt heel erg scheef. Kijk, ik moet gewoon wat dichterbij komen. Die enemies hebben niet door dat ik er ben. Dan kan ik die enemy killen. Waarom die daar een shield op nemen was, weet ik niet. Dan is dit een tweede enemy die dood is. Met mijn Uzi. Oh, deze Uzi is best wel goed. Hey, ik zou niet met mij willen vechten hoor. Want ik heb alleen maar legendarische wapens. Kijk dan. Oh, wat ben ik hier blij mee zeg. Dit is echt perfect. Dat ik deze krijg is ook perfect. Jeet. Oké, mijn doel is eigenlijk van deze video om in totaal 5 gouden wapens te krijgen. Oh, als dat me lukt zou dat zo vet zijn. Misschien dat ik het daarin kan krijgen uit dat Iron Man dingetje. Ik weet niet hoe ik dat noem, oké? Iron Man gebouw. Hoe heet dat? Laat het even weten in de reacties. Ik heb namelijk echt geen flauw idee. En oh, ik zie daar wat gouds. Wat is dat? Nee, dat is mythic. Die kan ik niet gebruiken. Oh, die vind ik wel echt heel vet. Die wil ik eigenlijk wel heel graag hebben. Oké, wat kan ik hier? Take Iron Man loadout. Nee, dit is mythic. Oké, hier heb ik dus echt helemaal niks aan. Was er maar een mythic only challenge, zodat ik gewoon die Iron Man dingen kunnen pakken. Maar ja, aan de andere kant, ik heb 5 gouden wapens. Dat is veel cooler. En kijk, daar lopen mensen. Boom. Oh, gelaserd. Oh, even reloaden. En we gaan weer doorlaseren. Boom. Dit wapen vind ik zo slecht. Oh, ik heb gewoon iemand met mijn allerlaatste kogel. Dat was ineens de bedoeling. Huh? En, oh, er komt daar een loot-eiland. In dat loot-eiland kan ik sowieso mijn laatste gouden wapen krijgen. Maar eerst even deze enemies killen. Kijk, daar ligt iemand. Zo. Jij is even dood. Jij wordt echt keihard gelaserd. Laat me met rust. Kom. Boom. Die is dood. Let's go. Heeft er iemand een goud wapen voor mij? Nee, ik zie alleen maar groen en zo. Nee, niemand een goud wapen. Oké, ik ga gewoon naar het loot eiland. En dan ga ik daar kijken of ik mijn 5e gouden wapen kan krijgen. Al is het helemaal niet meer nodig. Want ik heb al echt gewoon een hele goede loot. Maar 5 gouden wapens, dat zou toch echt geweldig zijn. Dat ziet er gewoon cool uit. Oh, en ik word trouwens afgeleid. Want terwijl ik dat zeg, loopt er iemand. Kom eens even hier. Ja, jij liep daar. Want jij bent nu echt keihard dood. Zo, joehoe. Oh, lopen er nog meer mensen? Loot eiland. Mensen killen. Loot eiland. Mensen killen. Oké, ik ga voor de mensen killen. Weet je, als een van die mensen gewoon een goud wapen... Oh, volgens mij zie ik er iets met een goud wapen. Is dit een goud... Oh, dit zijn gouden wapens. Of is dit een mythic wapen? Oh, een mythic wapen. Oh, waarom kom ik zoveel mythics tegen? En hoe kom ik hier omhoog? Dan moet ik helemaal omlopen. Daar heb ik toch helemaal geen zin in. Ik ben Wolverine, maar ik kom gewoon niet een berg op. Dit meen je toch niet? Oké, hier is een berg. En hierboven zijn echt heel veel mensen met elkaar aan het vechten. Kijk. Dit is 1 iemand. Zo, die is dood. En dan staan hier nog meer mensen volgens mij. Kijk, hier staat nog iemand. Kom dan. Achter die tonnen vandaan komen. Oh, deze Uzi's zijn echt heel goed. Wat voor loot kan ik hier allemaal krijgen? Niks bijzonders. Daar in de verte lopen nog een paar mensen. Iemand moet toch wel een goud wapen voor me hebben. Kom, ga jij ook eens even dood. Gelaserd. En dan pakken we jou er ook even bij. Zo, jij bent ook gelaserd. En gewoon niemand heeft een goud wapen voor mij, hè? En dan pakken we de Uzi erbij. En oh, ik vind dit wapen zo goed. Maar heb jij een goud wapen voor mij? Oh nee, daar loopt nog
nog iemand. Hallo, kom eens even heel gauw naar mij toe. Oh, dat was niet de bedoeling, maar dat is op zich wel slim. Nu kan ik namelijk hier naar boven. Kijk, en dan hierboven verwacht jij me niet. En dan pak ik een Oesie erbij en dan... Waarom heeft niemand een goudwapen voor mij? Hallo, heb jij een goudwapen voor mij? Kan ik bij jou niet gewoon een goudwapen kopen? Dat zou ik ook wel heel fijn vinden. Nee. Ik heb helemaal niks aan jou. Oh, wel een rift. Weet je, ik ga de rift nemen. Want met die rift kan ik namelijk naar het loot-eiland. En hopelijk kan ik daar dan mijn 50 gouden wapen krijgen. Dit is echt een perfect plan. Oh nee, het loot-eiland ligt alleen wel buiten de cirkels. Ik moet het wel snel doen. Oké, we gaan snel hier omhoog. Oh, en ik val naar beneden. Oh, dat scheurde echt niks of ik was dood. Kijk, we gaan hier omhoog. Dat was de bedoeling. En gaat me dit lukken binnen de tijd? Ik denk niet dat dit me gaat lukken. Misschien als ik even een dansje doe. Misschien dat de tijd dan even wat sneller gaat. Dat zou ik wel heel fijn vinden. Oh, dit gaat me nooit binnen de tijd lukken. Ik moet hier weg. Oh, ik hoop dat ik nog op een andere manier het gouden wapen ga kunnen krijgen. Ik had eigenlijk gewoon eerder naar het loot-eiland moeten gaan. Oké, ik hoor in ieder geval weer schoten. Dus ik ga gewoon naar die schoten toe. Er moet toch wel iemand zijn die een goud wapen heeft die ik kan pakken. Anders weet ik het ook niet meer hoor. Kijk dan, daar op de berg zijn 3 mensen met elkaar aan het vechten. Ik kan schieten. Oh, ik raak gewoon iemand white. Huh? Hoe vet zou het zijn als ik daar gewoon opeens heel random een kill had? Oké, kijk. Hier loopt iemand. Zo, die kan ik echt heel keihard doodschieten. Hier loopt nog iemand. Ik pak mijn Uzi's bij. Want ik vind deze Uzi's vind ik wel echt gaaf. Dan kan je iemand gewoon vol mee vol sprayen. Bababab. Nee, niet wegrennen voor mij. Oké, heb je dat begrepen? Hier blijven. En heb jij een goud wapen voor mij? Weer heeft hier gewoon niemand een goud wapen. Waarom is dit zo vervelend? Ik wil een goud wapen hebben. En dan met de auto rijd ik gewoon even naar die andere enemies toe. Hallo enemies. Ik kom eraan. Oh, dit was niet de bedoeling. Zit hier nou iemand of niet? Wacht, ik pak mijn shotgun erbij. Nee, ik dacht dat hier iemand zat. Wat? Oh, hier zijn ze. Oké, dat is 1 die doodgaat. Dat is nummer 2 die... Oh, even reloaden. Dat is helemaal niet nummer 2 die doodgaat. Wat ben je nou aan het doen? Hier, dat is nummer 2 die dood is. En waar is nummer 3? Jij bent daar. Oké, één van jullie moet een legendary wapen hebben. Oh, achter me. Ik word beschoten. Oh nee, andere kant achter me. Wat zit jij op me te schieten? Oh, mijn Uzi's moeten reloaden. Dat doe ik maar op deze manier. Oh, dit is echt niet normaal. Oh, en er zijn nog maar 2 mensen over. Nee. Oh, er zit hier een kluis. Oh. Oké, ik ga er gewoon in rennen. Ligt die gouden loot voor mij? Dat zou zo vet zijn. Oh, ja. Let's go. Is het een mythic of is het goud? Ik weet het niet. Ik ga dood door de soort. Maar ik heb 5 gouden wapens. Dit is echt perfect. Ik ben wel bijna dood gegaan, maar dat maakt niet uit. Kijk dan hoe vet dit eruit ziet. Oké, ik ga heel gouden wapens weer pakken. En dat was echt heel dom dat ik dat deed. En oh, er is iemand los in de storm. Dat betekent dat er nog maar 1 iemand over is. En die laatste persoon ga ik killen. En dan heb ik het potje gewonnen met 20 kills en alleen maar gouden wapens. Misschien wel een van de saaiste potjes die ik ooit heb gespeeld. En dat ik een uur lang heb lopen looten, maar maakt niet uit. Ik heb dus het idee dat die laatste persoon nog daarboven lekker aan het chillen is. Dus dan zit er maar 1 ding op. Ik ga naar boven toe en ik ga kijken of die laatste enemy daarboven nog lekker aan het chillen is. Of zit de enemy daar beneden ergens of zo? Enemy, waar is... Zit je? Ben je hier ergens? Denk het niet, want de storm komt eraan. Zit die enemy in de bosjes of zo? Nee, oké. In dat bosje zit in ieder geval helemaal niemand. Waarschijnlijk heeft deze enemy gewoon... Oh, au. Ik zat net over jou te praten, dat je bang was, maar je bent niet bang. Oh, oké. Dit wapen is echt heel erg goed. En we hebben het potje gewonnen met alleen maar gouden loot. Maar dit was de video. Klik even hier om een andere video te zien. Dan wil je zeker niet missen. En ze gaan weg in 3, 2, 1...